uit mijn gedachten. Dat wonderen de prins en mij voor even samenbrachten. De prins had voor zijn bal genodigd alle meisjes uit het land. Zo vurig hopend op de ware die hij vragen kon, haar hand. Mijn stiefzusters, gevoed door hebzucht, waren er als eerste bij. En ik, de huisloof, mocht niet mee, moest poetsen, want dat paste mij. Toen zij reeds naar het bal toe waren, huilde ik bitter op moeders graf. Een jurk van goud en glazen muiltjes waren wat haar goede geest mij gaf. Haar stem zo hemels sprak, ga snel. Maar bij het schijnsel van de maan, voor klokslag 12 moet je vluchten, is het feest voor jou gedaan. Ik bezocht het bal gelijk een dame. Hij vroeg mij ten dans, de prins. Wij werden daar op slag verliefd, verlegen, blozend enigszins. Toen plotsklaps, de klok sloeg 12, de betovering haast voorbij. Ik vluchtte weg van het bal, naar buiten, snel naar huis. Dag, prins van mij. Al op mijn vlucht verloor ik daar mijn glazen muiltje bij het kasteel. De prins, hij vond het op het bordes, dit magisch, wonderschoon juweel. Door stad en land ging hij op zoek naar mij, het meisje van zijn dromen. Slechts mij behoort het muiltje toe, mijn tijd is nu gekomen.